Ay, tandpijn. Just, dan laat ik die slaapzaal zien. En nou jullie Hassel! Ja, mogen weer gezegd, wat? Wie irritant is net een probleem, hoor ik is het net irritant. Haal ik die ding wat ik hem zomaar in de hand, man. Nog nooit. Laat ik die tanden dan maar doe pla. Die oude mensen zeggen doe pla, haal ik. Kom maar, waar is het klinkt dan niet? Ja, Hassel, wat zal die ding vandaag eten? Dat pla je moeite in. Nee, ik denk. Die oude mensen die destijds klinieken geroepen, daar doen ze aan die dentissen niet. Kom maar, weet je vandaag waar die oude mensen die jarigen doen. Ja, ze lijken oma zeggen, oma mijn maar ze lekker hoor je oma zeggen, waar is die Alvin, waar is die roeiootjes, waar is die, wat doen die goed tussen namen, waar is die oude mensen die goed gaan lopen, wat oh, zie loopie, kom maar die daarin. Die roeiootjes, die roeiwortel, die Alvin, kankerbosgoed, kom maar die daarin. Daar is hij. Nee, je doet van mij. Kom maar in jong, met die tang. Met die twee tangetje. Oei, laat ik je slapen. Laat ons op mij dan. Dat weet precies niet. Ai. Hier de oude mensen die destijds. Even even jullie wijzen, oude mensen die destijds gezet liggen. Ik ben down nog hier naar oma, hier met de tand. Dus opa, kom hier. Kom hier naartoe, kom maar. Zo, alles om je. Je gaat ze maar op wat toe is. Wat zie je? Hier zitten die vijand. Dit ben je vijand. Kom zo niet. Wacht, hoe vast? Hoe vast? Get om. Ik voel zijn wortel. Ik voel hij los. Ik voel hij benauwd. Ik voel hij gaat pakken kant komen. Op je wetting. Ik ga er nog op. Als je ready? Dan ga je. Hier is die gemors. Yes, op puk zwaar. Dat lijkt aan waar die dan getreft. Wie is aanzoeping? Kijk. Ja, jaren niet. Hoeveelste tand is die? Gemors. Als hij wat zo. Voor jou plaat, kijk hier. Hij is uit. Hij is uit. Hij is uit. Hij is uit. Nee, de oude mensen die deze zoals het is, hoor je. Dat is die pus. Hij is toch vaak mag. Ja, die oude mensen, je weet de oude mensen, dat is een raad weer nog tot vandaag. Dus je tand. Ja, maar zijn lelijke tand, die jong. Wil je me zien? Wil je me niet? Wil je me in je schoen gooien? Dat kreeg. Ja, dat mag wel zeggen, die meisje gaat je. Maar ik denk dat die meisje gaat je geven. Die meisje gaat schrik voor je lelijke tand. Die meisje gaat weer, hoor. Die zal niks krijgen. Dus maar weg, goed. Is maar zo lelijke tand. Er is hier niks zwart. Hier, je gaat zo wat. Nee, maar je slaapt niet gewoon. Nooit die. En als hier zwart zit. Maar zie je hoe smaak de oude mensen ze raad? Het weer nog tot vandaag toe. Ons jaren met die skeer van die jaren wiegelen nou zijn machine. Geef je uit dat beeld op je kop. Die machine van de wijskaafsheer maakt voor een prachtig. En dan komt je nou van haar met die tang. Die tang met die tang. Nee, maar hij weer zo'n bom. Als je nou verlost. Als ik hier zo voer.